Dit hier krijgen de band het boek Hero, hoe 2 squalband en haar een Fries kinder in de Tweede Wereldoorlog. Mooi daarom komen de 2 haardrolspelers van een moon aan op een Fries kinder. Ik vind altijd wel, als de band dan juist en shirt ben ze heel enthousiast. En hoop je wij dat wij weer ze een stapje dichterbij bracht hebben om iets met het Fries lezen te doen. 400 band uit Matthias Friesland krijgen je het boek, maar alleen nog de squallen uit het Jedre Verwedra deal binnen uitnodigen voor een peteer met de schreeuwster. Die wennet in Canada en mast om 4 uur lokale tijd van Bertha voor de videoverbinding. Hoewel het college in de Aroene Jernwoorders van het vergezen boek afvoer, stut de gemeente hier daar elke keer een stokje voor. Je gaat vaak dat er bij een litten geen zezen en het moet geen litten wezen. Nou, dan denk ik dat mij scherper wezen. En hij een boek, daar zit het in de regel wel goed in. En ja, het is heel wichtig dat ik ben dat ik lezen en daar warm voor in. Naast Frieske boeken krijgen de band in wat is Friesland ook Frieske les. En dat giet ze aardig aan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, of het 13, 14. En dan weet ik niet meer. 15, 16, 17, 18, 19, 20.